Het CDA, kiezen en verbinden. Dat gaat niet over mijn kies en de verbinding die ik daar vandaag bij een kleine kaakchirurg van heb gehad. Maar het gaat over kiezen en verbinden bij het CDA. Een politieke visie. Een hele kleine kaakchirurg? Was hij met het blote oog zichtbaar? Een kleine kaakoperatie bij een chirurg. Kiezen en verbinden dus. En op zoek naar het radicale midden. Dat staat in deze kleine advies van een programmacommissie. En de bedoeling is dat op den duur het CDA die koers gaat varen. Tenminste, daar gaat morgen bij een congres van het CDA over worden gesproken. En Marnix Verrij, u bent voorzitter geweest in welke jaren was dat? 1999, 2001. Ja. We gaan aan u vragen of het CDA nu een moderne koers kiest met dit pamflet. En we gaan even luisteren naar hoe Aart-Jan de Geus, de voorzitter van de commissie die dat heeft opgesteld, het vandaag presenteerde. Die term, het radicale midden. Kiezen en verbinden. Dat is dat heldere keuzes maken, weten waar je voor staat, een weg wijzen en tegelijkertijd ook verbinden tussen verschillende groepen in de samenleving, tussen jong en oud, tussen nieuwe en geboren Nederlanders, tussen stad en platteland, de wereldschaal van de economie en de menselijke maat van de gemeenschap. Ja, het lijkt natuurlijk een beetje op de stewardess die aanwijst waar de nooduitgang zit. Maar we hadden ook een beetje het gevoel dat het leek op Rita Verdonk. Zoals zij haar bewegingen maakte. Ik neem aan, toen door jou, Kai, zo uitgelegd aan mevrouw Verdonk. Nou, ik durf wel te stellen dat de lancering van Rita Verdonk toch iets wat feestelijker en mooier aangekleed. Ja, daar zie je er weer prachtig verliep. Ja, de tranen springen weer in je ogen als je het aankijkt. Ja, ik word er helemaal emotioneel van. Nee, ik vond het even op beeldregie vond ik het bijvoorbeeld een gemiste kans. Hè? Dat hebben we met Rita Verdonk heel goed over nagedacht. Bij de presentatie hadden we allemaal ondernemers achter haar staan. En ik had ervoor gekozen, als je dan met 75 prominenten zeg maar, zo'n nieuwe koers inslaat, zet die dan achter al die personen zo van, het is niet alleen maar één minister of één man in een pak, maar er staat gewoon een heel team achter, gepassioneerd van, dit wordt de nieuwe koers van het CDA. Zullen we even kijken hoe ze het formuleerden? Rita Verdonk. Ja? Vind je het leuk om nog even te Ja, heel leuk. Doen we ja. Memory lane. Dus ik ben niet links, ik ben niet rechts, maar ik ben recht door zee. Dank u wel. Ja, en dat was dan ook nog D66. Ja, we komen straks echt met u te spreken over het CDA. Ja, we zijn even op zoek naar het politieke midden. En we dachten, wanneer hebben we dat nou weer gehoord? Radicale midden. Radicale midden. En toen dachten we, was het nou... Ja, het was Bertolt op een van zijn... En dat was een congres in november. Dus toen was dat strategisch beraad van het CDA al bezig. En toen zei Bertolt dit. Nee, het gaat niet ver genoeg, zeggen wij in het midden. D66, het radicale midden. Ja, daar ga je. En nu u weer. Het is een rapport. Een tussenrapport. Het goede van het rapport is dat eindelijk het CDA weer start waar het moet starten. En dat is over de strategie nadenken. Waar staat die partij voor? Want dat is op dit moment volkomen onduidelijk. Dit rapport komt in discussie in de partij. Dat is ook heel goed. Dat betekent dat de komende maanden de leden daar hun zegje over kunnen doen. Dat in het rapport wordt gekozen voor het centrum. Voor het radicale centrum. Ja, ik begin eerst met het centrum. Oké. Ja? Omdat in het centrum van de politiek, daar zitten de gematigde krachten. En de laatste jaren hebben we gezien dat met name in de Nederlandse politiek toch een bepaalde radicalisering plaats heeft. Een bepaalde polarisatie. En dat zit niet in de genen van het CDA. Dus dat het CDA kiest voor het centrum, dat is denk ik een hele belangrijke keuze die ook dicht bij het CDA eigenlijk ligt. Koos het CDA altijd voor het centrum. Ze waren altijd het centrum en soms bogen ze ietsje naar links en dan gingen ze met de Partij van de Arbeid regeren. En soms bogen ze iets naar rechts en dan gingen ze met de VVD regeren. Ja, ik ben misschien iets te idealistisch. Ik denk dat er iets anders achter zit. Het CDA heeft een bepaald mensbeeld. En dat mensbeeld is dat ieder mens telt. En dat je als mens alleen tot recht komt door met andere mensen samen te werken. Door bijvoorbeeld vrijwilligerswerk te doen. Ja? Door bijvoorbeeld verenigingen op te zetten. En dat had het CDA niet meer, dat mensbeeld? Het CDA heeft heel erg veel aan politiek gedaan. Heeft in de macht verkeerd. Heeft aan regeringen deelgenomen. En dan is het heel goed dat een
commissie in de partij weer eens nadenkt waar het fundamenteel hoort te staan. Eigenlijk moet het CDA zich nu de vraag stellen, en dat doen ze in dit rapport, wat is het bestaansrecht van het CDA? En dat doe je natuurlijk niet ieder jaar, maar dat doe je wel als je 20 zetels verloren hebt. Dus mogen we nog even terug naar die term, radicale midden? Ja, wat mij betreft prima. Ja, wat is er radicaal? Het radicale zit hem erin dat er weer gekozen wordt. Bijvoorbeeld, er wordt hier een pleidooi gehouden voor een sociale vlaktax. Ja, dat is een belasting die voor iedereen gelijk is. Dat is een belasting die voor iedereen gelijk is. Eén tarief. 38% en de hogere inkomens betalen een solidariteitstarief. Daarmee wordt het belastingstelsel een stuk eenvoudiger dan dat het nu is. Houdt dus ook in dat een hypotheekrenteaftrek niet meer tegen 52% aftrekbaar is. Maar tegen dat procent 35 zou het dan zijn. Ja. Dat is radicaal. Dat is behoorlijk radicaal. We hebben hem, in de belastingwetgeving is het altijd heel lastig om fundamentele veranderingen tot stand te brengen. Dat gebeurt eens in de 20, 25 jaar. Daar wordt in dit rapport duidelijk voor gekozen. Dat vind ik radicaal. Ja, u bent er ook blij mee? Met een aantal onderdelen in het met rapport. die dingen die u noemde net. Jazeker. De vlaktax en het aantasten van de aftrek voor de Dat vind ik zeer gedurfd. Dat was overigens in de periode dat ik partijvoorzitter was, is daar het eerste rapport al over verschenen. Een voorstudie. Het moet anders met het belastingstelsel. Heel veel burgers begrijpen het niet meer. Er zitten onevenwichtigheden in. Het is oneerlijk. En dan duurt het in de politiek altijd heel lang voordat men dat echt gaat veranderen. Ja. Nou, 12 jaar geleden hadden we daar de eerste gedachten over. Nu ligt er een goed rapport. Want de vorige minister-president, Balkenende, zei nog dat dat voor hem een breekpunt was, hè, praten over hypotheekrenteaftrek. Ja, maar het aardige van dit voorstel is dat de hypotheekrenteaftrek niet wordt afgeschaft. In zijn volledigheid gelijk blijft, alleen dat het percentage lager wordt. Waardoor de hogere inkomens er minder van profiteren dan in het huidige geval. Dat is precies de onevenwichtigheid. En dat is dat radicale. Maar die hogere inkomens hoeven ook minder belasting te betalen. Ja, maar uiteindelijk is dat lagere tarief weegt niet op tegen de mindere aftrek. En het gaat niet alleen om de hypotheekrenteaftrek, het gaat ook om andere aftrekposten. Daar staat tegenover, want waar zit dan de sociale kant? Dat is dat de lagere inkomens toeslagen krijgen, zodat ze niet door de bodem heen zakken. Ja. Mogen we even aan, want we hebben hier politieke strategen aan tafel. Ja. De term kiezen en verbinden, Kai. Is dat een slogan waarmee je de verkiezingen in zou durven? Nou nee, dat is niet echt iets wat mij raakt op het eerste gevoel. Dat is ook een beetje het gevoel wat ik hiermee heb. Ik vind de keuze op zich, voor het midden, gewoon die claimen, dat vind ik heel verstandig. Daar moet je ook niet moeilijk over doen. En de kritiek, en of het nou van Pechtold was of niet, dat is een paar dagen misschien in de pers een verhaal. Maar het gaat er gewoon om dat CDA dat midden terugkrijgt. Daar ben ik het wel mee eens. Het enige wat ik een beetje jammer vind is dat eigenlijk, en dat komt ook een beetje door de ervaring die wij in Amerika hadden, is dat de volgorde eigenlijk een beetje andersom is. Hè? Het zou misschien voor het CDA veel interessanter zijn geweest om in plaats van dat je eerst met 25 of 75 mensen in een beetje een achterkamertje weer zo'n beginselrapport gaat maken waarvan je moet afvragen, ligt dat volgend jaar weer in een la? Je zou kunnen zeggen, we gaan eerst gewoon een breed maatschappelijk debat voeren. Iedereen mag meedoen over de koers van het CDA. Het schijnt enorm te leven. Er is ook heel veel behoefte aan het CDA. Dat is ook altijd de kritiek. We zijn een bestuurspartij geworden onder Jan-Peter Balkenende en het debat zijn we een beetje kwijtgeraakt. En pas na dat debat met zo'n manifest komen, wat je ook eigenlijk ziet. Maar nogmaals, ik ben een beetje gekleurd door onze ervaringen in de primaries. Want dat is eigenlijk hoe zo'n proces daar gaat. Eerst is er één groot maatschappelijk debat over de inhoud en ook meteen over de poppetjes. De kiezer mag overal meedoen, in zaaltjes, op straat, op kantoor. Die mogen om de 2 weken ergens een verkiezing houden. En er komen vanzelf de ideeën en de poppetjes bovendrijven, waar blijkbaar draagvlak voor is. Ja, want dat is een beetje het probleem, vandaag ook wel aangesneden. Er zal worden gediscussieerd over dit pamflet, of hoe je het ook wil noemen. Maar de discussie over de daaraan verbonden poppetjes, die wordt nog royaal voor je uitgeschoten. Eigenlijk is dat natuurlijk jammer. Want als je kijkt naar Amerika, wat daar interessant is, dat je die verschillende kandidaten allemaal in de Republikeinse partij hebt, die al met elkaar juist praten en al een verschillende opvattingen hebben over de koers van zo'n partij. En dat zou ik nou ongelooflijk verfrissend vinden in Nederland, als zo'n partij dat zou aandurven, om ook echt een botsing van ideeën gekoppeld aan personen te krijgen. Ja, maar dat kan nog heel goed. Kijk, dit is het begin, zoals ik al zei. Dit is een strategische oriëntatie.
waar jullie het over hebben, waar ik het van harte mee eens ben, heb ik als partijvoorzitter ook gedaan. Dat is dat op het moment dat je je verkiezingsprogramma schrijft, dan moet je de issues benoemen. En dan moet je dat niet alleen in een binnenkamertje doen. Dan moet je naar buiten gaan. Wij waren de eerste partij die internet inschakelde. Het hele land kon meediscussiëren. Je hoefde niet lid te zijn van het CDA. Je kon aan het verkiezingsprogramma meeschrijven. Daar ben ik nog steeds voorstander van. Alleen, voordat je die weg ingaat, moet je wel strategisch je oriëntatie hebben staan. Ja, en dat gebeurt wat hier. Erik bedoelt is dat je kan zeggen, nou bijvoorbeeld de ene kandidaat die zegt, het CDA moet natuurlijk met zijn poten van de hypotheekrente afblijven. Hè, en die gaat daarmee de boer op om CDA-lijsttrekker te worden. En de ander die zegt precies het omgekeerde en wil daar lijsttrekker mee worden. En dan krijg je een veel spannendere strijd. Ja, nou, ik denk dat de volgorde heel goed is. Eerst dit is het strategisch rapport. Dan ga je vervolgens kijken van hoe ga je dat vertalen in concreet politieke voorstellen. Want die zitten hier nog onvoldoende in. Dit zijn hoofdlijnen van beleid. Dit zijn de contouren. Maar heel even afmaken. Ja. En dan komt, wat mij betreft, aan het eind van de rit een lijsttrekkerschapsdebat en verkiezing in het CDA. Dat zou voor het eerst zijn. En dan moeten de kandidaten, net als in de Verenigde Staten, die moeten de zeepkist op, die moeten het land in. En die met moeten een programma dat niet vastgesteld is. Nee, want dat zeg ik juist net niet. Ik zeg over de... Kijk, ook in de Republikeinse partij en in de Democratische Partij, daar liggen de beginselen en de oriëntatie ligt daar vast. Maar de concrete invulling, politiek verschil tussen de kandidaten. In die verkiezingsstrijd nog... maar er is een enorm verschil tussen Santorum bijvoorbeeld en tussen Romney in Amerika. En het zou interessant zijn als je hier... Maar ze zijn wel allebei republikein. Ja. Nou, wij zijn wel christen-democraat. Ja, maar goed, het grote verschil tussen Amerika en het CDA is natuurlijk dat in Amerika heb je bijna een jaar de tijd voordat die echte verkiezingen er zijn. Hier, als dit kabinet valt, en waarom zou dat niet gebeuren, dan moet je in 2 maanden dus ontzettend veel organiseren. En dan zit zo'n lijsttrekker daarna in een ongelooflijke klem, want die zit met een programma waar hij niet zelf voor gekozen heeft. Nou, ik ga dus niet uit van die vroege val van het kabinet. Ik ga uit van verkiezingen in 2005. Maar dat is ik ben het er dus mee eens, alleen ik ben kennelijk niet in staat om dat punt te maken. Zoals Romney een republikein is, maar zijn tegenstander ook een republikein is, dat kan in het CDA ook. Maar het CDA moet wel eerst even uitvinden waar die christendemocratie voor staat. En dat zat in dat rapport. En wanneer zullen die mensen dan... Want in uw optiek kost dit gewoon tijd. Dit rapport is over 3-4 maanden is dat uitgediscussieerd, maar het vervolg kost langer. Ja. Precies, maar wanneer moet je beginnen om die poppen, die mannen en vrouwen tegenover elkaar te laten strijden voor het leiderschap? Nou, we hebben er wel enige ervaring mee gehad. Vooral en omdat ze dat programma dan ook nog moeten gaan vormen. Ja, nou ja, precies. En ook wel veel van geleerd. Dat was die periode 1994-2002, toen het CDA in de oppositie zat. Toen is er ook eerst zo'n rapport verschenen en vervolgens is dat vertaald in een verkiezingsprogramma. Maar wat heel goed was, wat ook toen gebeurde, is dat er nieuwe mensen werden gerecruiteerd. Die hele generatie waar Balkenende toe behoort, Joop Wijn, Camille Eurlings, Gerda Verburg, die kwamen allemaal in 98 bovendrijven. Zou je dat nu ook graag willen zien? Ja. Laten we de mensen die nu genoemd worden, vaak hebben ze het zelf niet gedaan, maar doen anderen het. Hè? Laten we ze even afvinken. Wie zijn er, denkt u, voor die strijd beschikbaar? Camille Eurlings? Wat mij betreft wel. Wat hem betreft niet. Kan veranderen. Ja, maar hoe betrouwbaar ben je dan? Ja, nou ja, de man doet nu ervaring op in het bedrijfsleven. Ja, het gaat niet over zijn ervaring. Maar als iemand consequent nee zegt en dan zegt hij opeens ja, dat is toch niet een betrouwbaar begin? Nou ja, zo'n Romney heeft ook eerst zijn geld verdiend bij een private equity firma in de Verenigde Staten. Gaat nu de politiek in. Dus dat kan heel goed. Hij heeft niet gezegd nee. Nou ja, zo goed ken ik de man. Oké. Nee. Van Haarsma-Buma? Ja. Is dat een goede kandidaat, denkt u? Ik vind Van Haarsma-Buma een hele goede fractievoorzitter. Nee, maar dat vroeg ik niet. Is hij een goede kandidaat voor de partijleider van het CDA te worden? Nou ja, als je fractievoorzitter bent, is eigenlijk een van de allerbelangrijkste posten. Dan, ik zou zeggen, geef de man de tijd om verder te rijpen. Nu nog niet, bedoelt u? Oh, voor een volgende periode. Nee. Kijk, aan dat spel ga ik niet meedoen nu. Want het is nu niet actueel. Lisbeth Spies? Is ook een goede politica. Ab Klink? Dat duurt echt langer, vind je niet? Ja, dat duurt echt. Nou ja, Ab Klink heeft de politiek verlaten. Ja? Maar niet het CDA? Gelukkig niet, nee. Maar is Marja van Bijsterveld niet de logische kandidaat? Het meest verbonden in de partij geweest. Maar kijk, ik dacht dat de discussie zou gaan, maar misschien begrijp ik het niet helemaal goed. Ik wil wel naar die poppetjes toe. Of er een nieuwe generatie, want dat is mijn punt. Je moet de partij de gelegenheid geven om weer een nieuwe generatie politici klaar te maken. Noem dan eens wat mensen uit die nieuwe generatie, want die kennen we niet. En noem er eens 2. Eén. Nee, maar het punt is dat die generatie
Die is nu nog niet bekend. Jan-Peter Balkenende... Nee, tenzij u er noemt, dan is het meteen bekend. Nee, maar u wilt te snel. Ja, dat is waar. Snel. Dat moet ik u toegeven. Ja, en namelijk nu. En het gaat niet zo snel. Maar kent u iemand die jong is en in staat zou zijn om het CDA te leiden? Nou, als ik toch heel even het punt mag maken... Bent u zelf nog lid van het CDA? Ik ben uiteraard lid. U bent nog vrij jong. Nee, ik ben helemaal niet jong. Oh. Mijn kinderen zijn jong. En zijn die beschikbaar? Die zijn niet beschikbaar op dit moment voor de politiek, nee. Maar nee, toch heel even mag. Jan, als deze vraag in 1996, naar aanleiding van het rapport wat toen gemaakt was, werd gesteld... wie is de kandidaat? Niemand zou naar Jan-Peter Balkenende hebben gewezen op dat moment. Nee. Terwijl die wel meedeed aan het schrijven van dat rapport. Ik zou zeggen, kijk heel goed in die groep van 25. En dan eens een keer niet naar de bekende namen. De Jack de Vriezen en dergelijke. En misschien zitten daar mensen bij... die overigens nog verder gerijpt moeten worden. Die verder opgeleid moeten worden. En daar zit misschien wel de toekomstige leider van het CDA. De Geus zelf? Niet. Nou, Amouche. Zet dan eens je bril even op. Ja, die staat op. Mevrouw Bakker-Klein? Ja, nou, onbekend bij velen. Zou zomaar kunnen. Mevrouw van den Berg-Jansen? Guusje Dolsma? Dat is een uitstekende politica, zou dat kunnen worden. We zijn er. Ja. Guusje Dolsma. Ja? Hou Guusje in de gaten. Ik mag nog één ander ding vragen eigenlijk. Ja? Je zegt dat het kabinet blijft zitten tot 2015. Ja, dat lijkt me echt opmerkelijk als je kijkt naar dit rapport... waar bijvoorbeeld ook een ongelooflijk grote breuk... in het natuurbeleid wordt aangekondigd. Waar Bleker eigenlijk subsidies schrapt... en allemaal dingen aan het eigenlijk afschaffen en slopen is... wat vroeger vastgesteld is. Staat hier, we moeten meer aandacht besteden aan natuur en duurzaamheid. Die spanning tussen die twee dingen... eigenlijk zijn er toch nu twee CDA. Hè? Eentje die in het kabinet zit en de ander die het rapport geschreven heeft. Daar gaat vast een lang antwoord worden en daar hebben we geen tijd voor. Toch wel een relevante vraag. Ja, zeker. Nou, ik kan er heel simpel antwoord op geven. Het CDA heeft getekend voor het regeerakkoord... en daar zal het CDA gehouden worden. Ja, het CDA is zijn handtekening waard. Zoiets.